Wat mij betreft, stelling 1, iedereen moet evenveel verdienen. Wij zijn daarvoor. Want in onze maatschappij zou iedereen gelijk moeten behandeld worden. Dus dat wil zeggen dat iedereen evenveel zou moeten verdienen. Wij zijn eigenlijk tegen die stelling, omdat dat is niet echt motiverend als iedereen evenveel verdient. Je hebt mensen die hard werken voor hun job en je hebt mensen die er absoluut niets voor doen. Dus als je die mensen evenveel gaat geven als mensen die er wel iets voor doen, ja, dan is dat demotiverend voor de mensen die er hard voor werken. Bijvoorbeeld dokters die moeten heel lang studeren voordat ze hun beroep kunnen uitoefenen. Als jij zegt van, oh ja, je krijgt evenveel gelijk een vuilnisman of een poetsvrouw die niet moet studeren, dus die al meteen kan beginnen, dan werkt dat niet motiverend. Dus je moet die mensen belonen afhankelijk van hoe hard ze ervoor werken. Ik ben een arbeider, ik werk in de fabriek. Mijn job is om handdoeken in een doos te steken. Ik verdien 8 euro per uur. Ik ben ook een arbeider en ik werk in een chemiefabriek en ik plaats medicijnen in een doos. Ik verdien 12 euro per uur. Is dit dan gelijk? Oké, ik ga hier eventjes op ingaan. Wij zijn van mening dat mensen die bijvoorbeeld medicatie moeten inpakken, moeten ook weten wat voor medicatie ze in handen hebben. Dus ze moeten zeker wel iets weten daarvan. Dus ze zullen daar ook zware studies ervoor hebben gedaan, dat iemand die gewoon handdoeken moet inpakken en in een doos. Ik denk niet dat veel mensen zullen weten van welke medicijnen ze in die doos moeten steken. De job is eigenlijk net hetzelfde. Ze nemen het medicijn dat aankomt op de band, steken dat in de doos en de doos gaat verder. Net hetzelfde met die handdoeken. Ze nemen de handdoeken, ze zullen ook wel weten, oh dat zijn handdoeken. Ze steken dat in de doos gaat verder. Wij vinden dat als iedereen evenveel geld verdient, dat betekent dat ook dat we bijvoorbeeld geen opslag kan krijgen. Dus dan hebben mensen eigenlijk niks om naar te streven en daardoor gaan ze veel minder gemotiveerd werken. En het evenwichthelper, als iedereen een vast loon per jaar krijgt en ze bekijken dat dan opnieuw naar het volgende jaar toe, dan zouden ze eigenlijk kunnen zeggen van, naar hoe lang dat je daar werkt, dat je het jaar later een extra, ja, eigenlijk een soort van opslag, dat dat gewoon per jaar bijvoorbeeld met een klein bedrag vermeerderd Wij wordt. gaan er niet echt mee akkoord, omdat dat gewoon ons niet volgens die stelling is. Plus moet ook rekening houden, als je iedereen evenveel loon gaat geven, is dat wel haalbaar. Ik ga bijvoorbeeld het communistisch systeem aanhalen, dat is er eigenlijk ook een beetje op gebaseerd. Een dokter krijgt evenveel als een havenarbeider of als een poetsvrouw. Maar als je kijkt bijvoorbeeld in China, daar is dat communistisch systeem wordt dat dus eigenlijk uitgevoerd. Maar die mensen die leven in arme omstandigheden, die worden uitgebuit, die verdienen misschien al evenveel, maar je ziet die mensen worden er ook niet beter op. Dus ik zou niet zeggen dat dat eigenlijk haalbaar is in de realiteit om iedereen evenveel loon te geven. Ja, is dat niet echt zo. Dus eigenlijk moet je wel. Dus je kunt eigenlijk wel vaste lonen afspreken, zodat politici evenveel zou verdienen als de havenarbeider. Stop debat 1. En nu heel snel die vingers doen. Wie kiest er voor dat? Als de bovengrote meerderheid, zijn er die daarvoor kiezen? Ja? Maar dat gaat niet, hè? Niet voor twee tegelijk. Wie kiest er niet voor dit? Ah, oké. Stelling de staking moet afgeschaft worden en wij zijn ervoor omdat wij vinden dat staking vooral uit eigen belang is en dat dat dus gedaan wordt. Alleen dat dat een soort van egoïsme is, want bijvoorbeeld als een treinchauffeur staakt, laat hij superveel mensen achter en die raken er niet op hun weg, terwijl die wel willen werken. En het is ook voor de overheid een pak geld. Ja, het punt, ik vind dat niet zozeer een vorm van egoïsme, dat is ook een beetje de bedoeling van die treinchauffeur, om ervoor te zorgen van, kijk, dit gaat niet goed met onze maatschappij. Ik ga er nu persoonlijk voor zorgen dat er een probleem is met de treinen en ik hoop dat dit aantoont van, kijk, er moet iets veranderd worden. Dus ik vind dat dat eigenlijk wel de bedoeling is en niet per se egoïsme Wij is. zijn van het standpunt dat staken egoïstisch is. Bovendien kost het de overheid ook al veel geld en er zijn nu al besparingen die nodig zijn. Dus hoe meer dat er gestaakt wordt, hoe meer kosten dat er komen en uiteindelijk zal dat alleen maar meer en meer op ons afgeleverd worden. Moest die staking er vroeger niet geweest zijn, dan waren wij nu nog altijd aan het leven in erge omstandigheden die eigenlijk helemaal niet goed zijn voor de arbeiders. Denk maar aan die film Daad.
waar dat kinderarbeid en dergelijke meer nog een ding waren. Dankzij die staking is dat allemaal afgeschaft. Dus ik denk niet dat dat egoïstisch is, eerder beneficieel voor de vraag is vooral, als we een hele legislatuur moeten wachten tegen dat we onze mening kunnen uiten, wat zou er komen van onze maatschappij? Als we alleen moeten luisteren naar wat de overheid ons zegt en naar onze eigen dansen, dan zou onze maatschappij niet goed lopen. Want dan zitten we in een soort dictatoriaal systeem, waar je neemt alleen aan wat zij zeggen en je gaat er niet tegen in. Dus je bent eigenlijk Zoals Nico al verteld, gaan wij naar school om goede burgers te worden. En ik denk dat tot nu toe het goede voorbeeld ook niet echt getoond wordt door de volwassenen voor de staat. Oké, dus staken, dus ja, welke andere manier zou je kunnen bedenken dat niet staken is, dat duidelijk aantoont van kijk, er is een probleem. De overheid kan niet zeggen van oké, als je niet tevreden bent met iets, vul een formuliertje in op het internet en we kijken er wel eens naar. De overheid ook zeggen van nee, want het zijn meer benefits voor onszelf, dus wat doen ze eraan? Als je echt staat en goed staat, als in je legt een deel van de maatschappij plat, dat er gewoon niks meer gebeurt in een bepaalde sector, dan gaan ze misschien doorgaan van oei ja, als we nu niks veranderen, dan is het goed. Dan het gaat zo blijven duren tot we het veranderen. En dat is de bedoeling van staken en dat kunnen we niet op een andere manier doen. Want ze luisteren Dus we zijn nog altijd ervoor dat staken moet stoppen, omdat het blijft egoïstisch dat vele mensen niet op hun werk geraken of naar school geraken voor hun examens op te leggen, omdat bepaalde mensen niet willen werken om zoiets te bekrijgen bij de overheid of ergens anders, een doel te bereiken, wat er tot nu toe toch nog niet is gelukt. Bovendien is er onlangs een hele werkgroep hebben ze een loonbrief gekregen met €0 en ik denk niet dat dat is wat jullie willen. Dus er zijn er ook mensen die niets op hun rekening krijgen. Dus dat wil zeggen dat ze ook geen inkomen hebben voor een volledige maand, waarmee dat ze dus ook niet meer vooruit geraken. En ik denk niet dat dat is wat jullie willen. Zoals bewezen in de geschiedenis heeft staken wel duidelijk een effect. Die staat op wat sommigen zeggen. Staken is en zal altijd de efficiëntste manier blijven om iets af te brengen. En als sommigen daar gevolgen moeten van dragen, dan is dat een onderdeel van onze maatschappij in het weekend. Dat was wel degelijk op de Engelse terecht. Jij bent nog niks meer.